Wir laten dich niet in de steek. De Einzelgängeroptocht met hoofdvaste wie voor hem gewend zijn, dat ging niet. Maar wanneer de Einzelgängers niet naar de optocht kunnen komen, dan kunt de optocht naar de Einzelgängers. En dus maakten we een runde door de provincie voor de Einzelgänger Estafette, ofwel de 6e speciale editie van de Einzelgängeroptocht. Verkopen u verhaal en het commentaar werd, zo wie dat gewend zit, verzorgd door Robert Jansen, door Roger Lataster en door Tom Doesborg. Veel plezier! Ja, 78 deelnemers aan deze Einzelgänger Estafette optocht 2021. 78 hier. Dat zijn toch heel wat. Dat is toch wie het leeft, hè. Wat voor oogdunt, wie zie je dat we nog voorbij je. Zeker dit seizoen. Mensen moeten er ei kwijt. Toch? Ja, en ze moeten er eigenlijk kwijt. En ze durven goed even door een straat te lopen. Wordt natuurlijk veel minder volkstijd dan bij de echte Einzelgängeroptocht. Dus het zien Veel een beetje opnames boetebeentjes, zien, maar ze durven het wel. Dus dat vind ik sowieso een chapeau voor alle deelnemers. En veel opnames zien in de vroege morgen tegenover 6 of 5 al opgenomen. Dus complete weken zien. Was er zomaar vroeg op? Ja. En we beginnen in Remund bij Richard de Rieter. Ik wel, maar het gaat niet. Ja, hij wil geen vastelovend vieren, maar dat ging dus niet. En ik denk dat we dat heel goed herkennen, toch? Dan moet je allemaal geen vastelovend vieren. Ja, maar goed, dat zou er allemaal niet aan. Richard zet eigenlijk het centrale thema, want je begrijpt natuurlijk dat corona centraal als roeien droot door deze optocht heel hebt. En hij zet meteen het thema goed neer. Beetje een rood, geel, groen en rood, hè? Met zo te nemen. Ik ken Richard trouwens, dat is echt normaal een wandelaar. Hè? Ik kom hem lekker tegen bij de Vierdaagse van Nijmegen. Dan loopt het wel een stuk sneller. Over wandelen gesproken. We zien hier in Tegelen op de Gelderse baan. Dat is de route normaal van de Venloop. Oké. En Rolf Cox uit Tegelen, ja, die mist zijn evenement. Hij loopt normaal ook mee. Dat is een echte loper. Ja, dat is een echte loper. Dat is goed. Maar nou met de fiets, hè? Waar is de Venloop? Ja. Is de Venloop. En ik Dankjewel, meen dat dit Rolf. jaar wel verschoven is, hè? Dat is er niet van de baan, toch, Tom? Nee, dat is nog september verschoven dit jaar. Ja. Dus dat is toch Nee, goed? dit jaar is het wel. Ja, in Neer worden alleen maar gekken. Hè? Dus Maar wel heel mooi, hè. Toch werken met wat die gegeven is. Mensen dan alleen mocht, dan is dat idee van verlopen op eigen grond gehouden. Leon Derks. Chic toch, optocht lopen op de eigen grond. Ja, nee, het goede vastelovend gronk, hè? Ik bedoel, het grote koer, Bas Keeltjes. Dat is nergens dit jaar, hè? De familie Derks. Ja, Zie toch, hè? Lopen de optocht op eigen grond. voor me af dat dat ook een Weerse Neers is, Tom. Zie je dat? Wie zei ze dat? Een Weerse Neers. De weerste Dat zeggen ze dan, hè? Beetje de geuzennaam van Neer. Dat zien die allemaal. Ja. Die zijn allemaal weers. En heel creatief. Ja, echt. Ik En een vind sterk dat dorp. Echt een heel chic het werd wel in de Einzelgänger op toch langzaam een traditie om de straat te verzouwen. Zo wie we dat zeggen. We zien bij dich. Ja, Kirchhoff. Niet alles is corona natuurlijk. Hoewel het stemmen natuurlijk ook weer helemaal in het beeld van corona is. Ja, de stemming. Stem maar op mij, want ik had maar 40 rovers en die anderen die hebben er allemaal meer. Ja, je hebt allemaal landrovers. Allerlei types achter op de rug. Door Jo Offermans. Kirchhoff. Ja. Niet kapot te krijgen. Gelukkig. De vastelovend in Limburg. Dat zit Kevin Monen. Ga nog één keer proberen. Zelfs het virus schiet er vastloven niet kapot. Hè? Nee. Is uit Stadbroek, uit Sittard. Ik weet niet wat hier in de log hinkt, hè? Mijn vastelovende gebroek is niet kapot te krijgen. Ik hoop trouwens wel dat dat een masker is, hè? Niet dat dat bijwerking is. Dat de van het- bijwerkingen zijn. En dus is dat gans Broek Sittard nog sluip. Ja, Op het moment dat we dit opnemen. dit wordt een echte Einzelgänger.
We zijn op de sheet. Charlesberg. Daar weet Bianca Hoogmoed. Altijd deelnemer vanaf Ja, het ik vind eerste het zeggen, moment. dan begint vuren. En ook dit keer heeft Bianca weer alles uit de kas gehold. Ja, en dat zijn toch de dingen die voor allemaal zo missen. Dat is de nabijheid. De nabijheid van elkaar. Ik bedoel, voor zit hij met de spotschermen ertussen. We willen voor toch weer knuffelen. Ja. En Bianca heeft een pak gemaakt waardoor ze vooral met zichzelf kan knoevelen dit seizoen. En dit is de uvelbuurvrouw van Bianca. Dat knoevel ik mezelf. Maar gelukkig heeft ze zat om te knoevelen bezig, hè? Dat Ja. wel. De geiten, dan zien we een tienderen, een tienrooi. Kinderen. Ah, Bij Piet Dings. Toes met mijn knuffel aan de tap. Knuffel aan de tap dus. Want met de camera, dat gaat nog niet. Anders gaan we al samen met de camera op de tap. Harry, oh, dat mag niet heel raak. Zo. Maar wat mooi dat we nu zien, wie ze hier nu ook gewoon vorm geven aan al die frustratie van het niet kennen. zo fijn een knuffelbeer. Hè? Harry, Dus ik heb hier een knuffelbeer. Gans tienrooi is uitgelopen gezeten. Die zoeken vooral alcohol in. Hè. dan moet je knuffel gaan. Kijk, en nog heeft Piet pas nog zijn echte knuffel. Och, nu kijk. Ik mag wel halen, al 50 jaar met die knuffel. Oh, wat lief. Ja, hoor ja. Dat hoeft niet met de En we halen het even goed gezellig dit jaar. De vrouw denkt, daar zal ze maar mee getrouwd zijn. Ik denk dat door huwelijk gesneuveld is. Ik denk dat dat heel goed is. Dat huwelijk. Ja, mooi. Hè. Zou die zich ook met Vasteloven al leren kennen? Vast en zeker. Ik mis Aan mijn de tap. knuffels. Ik mis mijn Ja, knuffels. precies. Het is bijna thematisch, Tom. Ja, hè? nee, Dit is, maar ik denk dat dat wel, mensen de Luvrogs van wat missen het meest, Mogen we niet. dan is het de Ik wil nabijheid. ze gaan met die knuffelen. het knuffelen, het sjoenkelen. Corona, dat mag niet. Hé, hey, mijn knuffels. Mijn knuffels. Kijk, er is toch nog perspectief. Hè? Ja, het is in ieder geval. Wim Grijn uit Bolder is dit. Ik mis mijn knuffels. Ik mis mijn knuffels. Ik wil ze gaan met die knuffelen. Maar het mag niet. Nee, Het mag niet. Ik wil ze gaan met die knuffelen. Ik mis toch zo mijn knuffels. Hé, hey, mijn knuffels. Het ultieme knuffelliedje op de achtergrond natuurlijk, hè. Het vuur, joh. Ik mag eigenlijk knuffelen met mijn knuffels. Wie wil er ze hebben? Gebakken? je wil er. Met zwijermam of in de sla. Mij mag het niet goed. Het ken allemaal. Cap Smeets, Frieten, die heeft de Het mag niet erpel goed. opgezet. bestel maar. Ik ga de appel opzetten, dat is natuurlijk de appelkoor, maar je noemt dit wel heel letterlijk. Daar is dit voor. Hè? Maar het is niet geschild, hè. Esther Paas uit Stijn. Prachtig kostuum. Het coronawater stijdt hem aan de luppen. Ik had ook een corona coolbox bij zich. Ja, het is meer een soort modeshow hè? Ja. Zie je dat vuurmesek? Van het Esther. Alles door. Complete Als ik creatie. Esther zo zien lopen, denk ik, het is blij dat het maar een stroom Dat is. is ook lekker, hè. We zien inmiddels een Schinveld. En dit weer natuurlijk wel de manier waarop we gewoon met z'n allen carnaval kunnen vieren. John Verhoef, dit was 's morgens om 4:30. Kansenlijn. Nog voor de krant. Komt er nog een geit nemen dan, Tom? Of nee, een zilvend? Misschien vlucht hij over, ze is nog niet gevonden. Maar John heeft zich nog ingehaald omdat het zo vroeg was. Ik loop hier eenzaam en alleen. Ik heb al heel... Van Schinveld naar Venrooy naar hij jeuken. Gevolg achter mij een hele lange rit. En die brengt zo naar de volgende statie. Ik zou zeggen... Hij is een hele optocht in zijn eentje. Hij heeft niks te drinken. Nee, loop voorop en doe nog een hele lange Ik rit. heb een hele lange rit. Hè. Wat crisis hè? Dus is zeker een rit van 2,5 meter. Hoe zou die passen? Veel schieten Een verdient, tent, hè. We zien opnieuw in Stijn. Bij Martijn Goossens. En Martijn... Ja, hij trekt het niet meer. Dat is duidelijk. Hij trekt Zo, toch wel. dat zie je nog flink wat meter stouw, hè. Wel een mooie klassieke uitvoering weer. Hoe het ziet, dus een ouderwetse sterke man. Precies, van zo'n circus act, hè.
kijk wat er moet trekken. Ja, dat snap ik. En dat trekt zich wel erg langs weer. Kist de corona erop. Ik weet niet of dat zo handig is dat ze dat nou nog niet toetrekken, hè, de corona. Maar goed. Nee, het klopt niet helemaal. Hij zit, hij trekt het niet meer, maar kijk hem eens Maar het trekken. trekt er wel, hè? Hij trekt het toch echt wel. Dat is een flink stuk touw, toch? En hij heeft geluk dat het niet bergop is. Of zit berg insteken. Ja, Berg en de Maas, dat is vlakbij. Height of den, toch? Jammer. Ik kan niet open. Toch nog een zware kant. Oké. Hetzelfde. Wat lief? Ja, de snoer is... Martin, doorgewinterd Einzelganger, hè? Zeker, zeker. Alle jaren zijn en mij zijn op toch. Meestal alleen, of met de duo Eddy. Maar jij ligt alleen, want dat is het mooiste. Het fratsen met de luwe door, dat vind ik wel heel leuk. Dus daar had het gemist dit jaar. Oh, ontzettend, Ja. ontzettend. Wie is dit dan nu zo? Ah, dat is wel mooi, dat kunnen we toch nog geld in de carnaval doen. Ja. Want ik kreeg vanmorgen weer de kriebels. Ik denk, goh, want ik dacht, dat werkt, maar dat werkt toch wel weer. Ja, en laatst de ganse stroot gek gekregen. Precies. Ja, ik vond het fijn dat je er wordt. Ja. Zo'n keer worden bij. Dat we toch nog een beetje vastlopen. Dat vind ik heel mooi. Ja, tevreden ben ik. Wel leuk. Dat gevoel hebben we natuurlijk allemaal. Hè? Ja, en geluk kan ze afdwingen. Hè. Met mooie weer, dat hebben we verdiend. We zien een stramprooi. Goed zo, in de kin zit. Je zal dit kuken eens leren Zal dat fietsen. kuken eens leren fietsen? Kijk, Zal dat kuken eens leren fietsen, niet? Raymond, ken het Charlie. goed. Ik wil net zeggen, fiets toch een leuk gevonden. aardig rondje. Goed zo, jong. Goed zo, pap hoeft je niet meer te halen vanmorgen. Maar je kan de zijwieltjes toch af. Leuk. Goed zo, jong. Even de soort malen, gooi. Ja. Dat waren zaltsmoekeleers vroeger. Omdat het een grensgebied is, toch? Ja. Tussen België en Nederland. Goed zo, jong. Zo, dat is Zaltmalen. erg leuk. Ja, we zien in Beringen, Robert, Ja, Beringen. bij Heliam Schoen. Vuurwerk Oké. mag niet meer. Allemaal weg, weg. Daarom nu op AliExpress de vuurwerkklapper. Kun je thuis naar de vuurwerk kijken. Klappen tenminste de vet, hè? Leuk. Wat verdomme, ze schaffen alles af. Hè. Ja. Maar de Chinezen nooit doen, mag toch altijd. Hè? Ja, heel leuk. Leuke woordgrap. En Woldklap. leuk goed gebeeld met een container Ja, en leuk. pielen gemaakt. Alles in een container. Vuurwerk mag niet meer. Allemaal weg, weg. Daarom nu op AliExpress de vuurwerkklapper. Kunt u thuis nog mooi naar het vuurwerk kijken. En dan nog mee klappen. Daar kregen we geen problemen mee met deze auto's en de Tom. Nee, De discussie die we tegenwoordig hebben over wat ze niemand mocht zien met vastlopen en zo. Stereotype, hè? nee, Lobert. Oké. In Houtum, Auto. in Holtum zien we. In Houtem leunt een zwarte kat Kattenhuisjes, over de hè? weg. En daar hebben ze de Katers, de vastloosvereniging, en Jacqueline Voets. Waar is onze kater? Nou, die is over de weg gelopen en dat moet hier niet gebeuren, een zwarte kat. Het OLS-dorp Meijel. Ja. Met Thijs Engels, die hebben natuurlijk ook ieder jaar erbij. Hebben Ja, Thijs. al 2 jaar op rij, hè. Dit jaar weer niet door, trouwens, de oorles. Laat het Thijs nog vertellen. Sorry. We hebben hem! We hebben hem! We hebben de oud-Limburger! We hebben de oud-Limburger! 3 jaar om rijden ze houden. Want in 2019 hebben we de oud-Limburger geschoten. In 2020 hebben we niet meer mogen organiseren. Dit jaar, 2021, mogen we hem ook niet organiseren. Dus we hebben hem tot minimaal tot 2022. Het is ook helemaal uitgebouwd. Ja. Zo'n keer en zo. Dat heeft toch wel vakmanschap in gezet. hè? Je hebt uurtjes knutselen. Ja, Thijs Engels in Meijel. Alles afgelast. Vorig jaar waren een beetje afgelast. De Hans, hoe keer gewoon. De bekende Einzelganger bij ons. Ondertussen natuurlijk ook al In Geesteren bekend als, in Geesteren hebben we als al. strepentrekker. Ja, we zijn de strepen nu nog op de weg. Die mogen, hè? Klammen. Alles. Van mij een keer gooi je het aflaten. En lassen, ja, dat afgelast. Je hebt er gewoon een sterrenflikker erin gedaan. Zo snap ik. Ja, heel knap gedaan van Hans Heers. Hans Hiers. Levensgevaarlijke strootwind, hè, man. En we zien in Wansum bij Berry van de Bos. En die hebben de Geesteren met gedaan. 2 jaar geleden alweer.
Ja, hij neemt eigenlijk hij neemt alvast een voorschot op de uitslag straks. Dat vind ik van Berg misschien. Dat vind ik van Berg. Levensgevaarlijk voor de nummer 2 en 3, dus is het. Ik ken ook zien afstand van de beste, Want hoor. dit is echt levensgevaarlijk, hè, wat de berg is. Ja, die 1,5 meter. Ja. En ook heel makkelijk, heel handig zo. Prachtig bouwwerken met geslepen. Ook heel geluk dat het niet een klum is. Dan kun je het ook bergaf en dan kun je die kerk te gaan. Ja, en nog een keer. Hoppakee. Ja, pas op. Je hebt echt schier dan die andere. Levensgevaarlijk. Zo. Het applaus is voor Berry van der Bos bij de Windbuul in Wansum. Ja. Corona of carnavalsvirus? Ik geloof niet net kisten. Oeh. Dat zit Thij Rittersbeek in Gratum. Nee, absoluut niet. Het is zerk bezig. Oh ja, dat is een kleine doetskist. Ja, dat is niet als ik gekruid is. Ik wou nog even later aan het kijken van dat zit toch Nee, op. het is een Maar, zerk. ach ja, Ja. krutst erop, de bloemen. Gezellig met doen met de begrafenis. Origineel mondmaskertje. Ja, dat is Dus een goede mondmaskers, Durg, hè? zelfs met het mondmaskertje kent ze zien. Dat het toch echt teuterd kijkt. Oh. Wilder. Truc en Wilring. We gaan nog niet naar huis, nog langer niet, nog langer niet. Maurice Gossens. Zelfs maar zonder pap hebben. We gaan nog niet naar huis, nog langer niet, nog langer niet. En toch is dat ook een van de dingen die ik zo gemist had. Dat ze toch op Netflix en dat ze dan nog zo'n volle langs komen. Zonder ladder. Zonder ladder, maar wel ladder zat. Nee, dit jaar geen keus. Afgelast. Geen keus. Merco Beeks morgens om 6 uur. Ja, dit jaar geen keus. Afgelast. Ik vind hem echt leuk. Leef Twee liever dingen. weg. De keus die er net zijn. Afgelast. Leon Schmidt in Merco Beek. Afgelast. Ook prachtig dat er geen hond langs de kant Nee, maar dat is toch ook al Ja, afgelast. ja, ik snap het. Rob, Annelie, hallo! Oh, daar zien ze. Wie de sneuzelen. Ja, maar dit jaar geen keus. Afgelast. Ik vind hem heel leuk. Afgelast. Die kon ik nog niet. Afgelast. En toen wordt duilpakker. Kom maar. Hier is het Brett. Kom. Brett Landy uit Gebroek. Kom. Hoensbroek. Kom maar. Avondklok zonder hond. Zo loop ik toch rond. Kom. Kom maar. Kom. Zonder hond lopen we toch rond. Ja, dat is al inventief. Kom maar. En eigenlijk om te zien dat het leeft daar. Maar er stond nergens in de voorschriften dat ze geen komkommer mocht uitlaten. Nee. Kom. Het gaat om een huisdier, hè? Avondklok zonder Ja, er zijn zat mensen die de slangkomkommer als huisdier hebben tegenwoordig. Dat is heel makkelijk te houden, komkommers. Kom. Kom maar. Kom. Mooi, jong bloed. Oh, wat heb ik toch En dat is een Einzelganger-optocht. verschrikkelijk. We zien een put. Ben je de ruk. Stormschaai. Door de ovenklok zit Riet Lensen. Mijn lieve nemen. Oh, ik heb een heksenshirt erin over gehouden. Ja, je kunt wel lachen, maar ik zit er met. Even kijken. Oh ja, een heksenshoot. Dat is... Shoes in de rug, hè? Heb ze in de ruk, hè? Ja. Ik vind wel dat hij de 1,5 meter verkeerd houdt. Wat tussen die lui, maar ze houdt geen 1,5 meter afstand. Ja, je zit met een heks getrouwd. Wat is die bel voor dan? Weet zeg, moest de avondklok moest hangen. Ik heb er geen flauw idee van. Je hebt niet 1,5 meter afstand. Oh, ik snap het, die bel is de ovenklok. Ja, ja, ja. Hier zie je 1,5 meter. En ze wist niet waar ze hem hangen moet. Nog een avondklok en die loopt te goed. Deze is te koop. Die loopt zinnen. Dit is door Piet Willems. En dat is een goed lopende ovenklok. Dan kijk hem lopen. No 15 maart staat erbij. Dat is nog de En uitzending. wat dat erachter?
Is toch ook Over de heuntje. Op die camera nu tegenwoordig, hè, wat hij er voor doen om dit in beeld te brengen. Fantastisch. Ik zou me ook nu een hond aanschaffen en de avondklok nemen. En Dat mevrouw, komt nooit, hè, als ze hem rukt. corona of niet? Rugenstraat. De Groenstraat. Iemand, Gewabig. Rukt er hem niet? Nee, dan had er corona. En hier mevrouw, Rugenstraat. Lekker kiersje volgens mij. Van, nee, stinkiers dingen. stinkkiers. Ja, en als ze Ja, niks ja, ruikt, zet ze corona. Limburgse. Ja. Waarom doe ik dat? Als ze dat niet ruikt, ja, dan had ze inderdaad. Dat denk ik ook. Winter ruikt, had er geen corona. Dat is een sneltest. Dan zouden ze overal, ook bij de horeca, voordat ze de horeca geven, stinkjes, ruiken er, ruikt er, mag ze naar binnen gaan. Zelfs de pastoor nog voor de kerk, dat wordt nog goed. En de stinkjes, de moet ik zo aan de hop gaan. Goed bedacht van Wim Pelzer in de Groenstraat. Rugens, Landgraaf. wacht, ja, nee, doe je terug aan de Dus zie je dat ze ook alles snel testen met corona. Dat is ook gezien, huistuin hè? en keukenmiddelen kent stoer. De kunnen ze toes doen, ja, de sneltest. Dat is leuker dan dat ze ernaast gedouwd kiest, toch? Hè? Mensen, moet eens opletten. Ze kunnen zeggen Ik houd dat mijn doen hart we dan. vast. Dit is de meulen in Merselo met op de voorgrond Herman Aan de rechte Zegers. kant blijven. Want je weet, die Engelse golf die komt links voor. Oh, wat moeten we toch weer afgaan? Wat moeten we toch doen? Dat we dat tegen kunnen halen. Stel me eens voor dat die Afrikaanse ook nog komt hier. Dan ziet het hier toch helemaal zwart van het volk, of niet? Oh, ik haal mijn hart vast, echt waar. Ja, dan moesten ze in Den Haag ook eens doen. Hier over het hart strikken, dat we ook vrij kwamen. En dat we loskwamen en dat we konden doen wat we willen. Maar nee, dan komt de Engelse golf. Weet je wel, dan zien ze nou het proberen daar in het Lonenbeekdal om die tegen te halen. Dan willen ze dat putje huiken. Ja, dat gaat ze lukken. Dat gaat ze lukken. Herman heeft Maar meerdere we thema's. moeten hè. elkaar Ja, helpen. ja, dat merk je. We moeten we denken. Links inhalen. En... We moeten Ja, denken. dat is het zwart-zuid van Je de moet mensen. echt Ja, dat, denken. Eigenlijk willen Ja, het voor tegenhouden hartstikke. en dat doen we met de Want dan beperking. gaat Maar het eigenlijk goed. willen we ook weer van die Want hoe beperking. hard was, hoe hard. Dat blijft kloppen, heel even lang. Die hoe hard kloppen. op het einde komt zijn advies. Hè. We moeten gewoon strijden en denken. Maar, wat is het toch? Ook Herman biedt perspectief voor de komende tijd. Gelukkig. Oh, er komt er een aangefietst in Nuenen. De fiets. Dat is niet lopen. Rick Thomas, hè? Nu is ook een optocht geweest dit jaar. Dan loop ik toch niet met een eindtoegangersoptocht. Luister jullie al mee? Nee, ja, dan moet wel publiek langs de kant staan. Hè. Dus ik heb altijd met gelopen. En meteen ruzie hè, langs de kant. Met de drie prinsessen van Nuenen. Prinses Sanne. Ja. Dan kon ik dan nu niet aan. Ik kan me voorstellen dat ze als prinses steeds en denkt van ja, ik wil wel naar optocht. Ja, en dan komt hij en hij lukt hem niet met. Die moest een beetje bespelen. Dat gaat nog niet. Nu steeds doe je alleen. Dat is toch niet leuk? Nee, dat is niet gezellig. Nee, echt niet van. Dan moest zich toch Ik loop laten echt niet met dit jaar. overreden door een prinses. Of nee, niet? nee. Hij fietst met. Zou Sanne hem nu nog leuk vinden of niet? En Bogus. Oh, dit is aan een nonnenvot geweest. En dat kennen we natuurlijk. Dat ken ik, hè? Dat wil ze niet Heerlijke ontslagen lekker, hè? tegenwoordig. Dat ken ik niet. Er zijn een paar dingen die nimmer kennen. Nee, die kennen niet meer. Nee, Nonnenvoort ook niet. Nee, Marco Sinse uit Bochus heeft aan de nonnenvot gezeten. 20, het jaar van de Solonaise. Welkom in Zevenum. We Beheren. maken er eens eentje een hele Solonaise van. Ank Dan Everts. kan het leuk zijn. Zo, de vastelavond allemaal. Leef Limburg, leef. Zeker. Prachtig. De Solonaise met Wopke Hoekstra. Hoe is dit? Ja, kijk. Hier komen ze tegen dan. Silly Walks. Hier in de tuin, Zo. kijk eens even hier. Alleen, je vergeet het niet meer als je ze gezien hebt. Maar wat hebben we gezien? De reporter van L11. Wij waren met de veteranenclub midden in het centrum. Honderden mensen, ik zeg duizenden mensen, ik zeg honderdduizenden mensen hebben ons gezien. En we hebben heel die optocht uitgelopen met mijn beste maatje Vicky. En dat vergeten we nooit meer. En het was gewoon zonde dat het geregend had. Want dat was eigenlijk wel de enige reden waarom het niet door had moeten gaan. Gerkeulen uit Brunsum. Ik ken ook nergens meer komen heen hoor. Hij is Einzelganger optochtveteraan. Ja, hij is veteraan. Carnaval. Ja, Maar er is in Brunsum ook een optocht met oorlogsveteranen eigenlijk ben ik het geweest. Of gewoon militaire helemaal zat veteranen. met jullie.
En daar hebben we je ook uitgezonden, dus ik denk dat Gerd al bezig geweest. Ja. Kijk, hoi je Gerd. Die meneer. Weet ook meteen waar woont. Kent je er niet naartoe dit jaar? Daarom komt de kunstroute naar u. Oh ja, Schinnen heeft een kunstroute aan Joke Geurts uit Oersbeek. Brengt eigenlijk die kunstroute naar de mensen toe. Ja, normaal kent ze achter door die boerderijen, bij die hoes hebben ze allemaal een kunststoren. Dat kent ze zelf neven. Die kunnen ze ook overal, hè? Ja, joh. Nou, is er een plaatje of niet? Ja, chic. Kijk daar wat een mooie. Hans Martijn. Ah, En is het zelf ook kunstenaar, of zeker weten we een dat mooie niet? jonge dame. Nou ja, het is een vrij beroep, hè. Dan moest je altijd kunstenaar nemen, volgens mij. Maar als ze dit kunt maken, is het toch redelijk kunstenaar? Ja, natuurlijk. Als het eigen werk is het mooi. Vroeg. Maar stond links en rechts wel het hoogheden, Tom, hè? Ja, daar hebben we redelijk wat hoogheden metgewerkt aan onze uitzendingen. Leuk. Dank je daarvoor. We zien opnieuw een Wansum bij John Siebers. Hebben die alleen maar één garagebedrijf door Wansum? Dat ze door, Dat is de enige weg die veilig is, toch? Oké. Ik heb één slechte mededeling. De corona is op. Allemaal in beslag genomen door de overheid. Helaas, geen coronabier. Levensgevaarlijk bier. Helaas, dat mag niet. Maar zo te zien heb ik allemaal lang teruggestaan. Dus ik was hier een bestelling. Ja, doe maar een meter bier. Hebben we niet. Een bokje. Op. Even iedereen af gewoon. Ik heb volgende week binnen. Helaas. Je zult maar denken, wat is dat voor zaak? Ja. Nou, dat kan ik wel zeggen. Bij mij zit een lach in het vat. Ja. Komt de humor uit de kraan. Is. Ik tap mupkes. Moppetapper. Ja, dat. Lussen. Oké. Er zit ook een technisch voorlaan. Ja. Kijk. Kijk eens. Ja. De top. Een lekker mupke voor iedereen. Nou, daar kom. Lekker verrassing. Ik ken een uur lang mupke weer zo. Je hebt geluk, dat is een kort mupke. Oh. De kinderen zitten in de klas. Dan vroeg de leraar, wat is economie? Niemand weet het. Dus Jantje komt zo over thuis, dan zegt hij tegen pap, wat is economie? Goddomme nog die vader, hoe moet ik dat uitleggen? Hij zegt hij, Jantje, als pap zegt hij, die regelt alles. Dat is de regering. Ik zeg hij, ik werk, ik breng geld binnen, ik ben het kapitaal, zegt hij. Ons Marietje, onze huishoudster, dat is de werker. Jij zelf, Jantje, jij bent de jeugd. En de kleine broertje van Bartje van Zesmond, dat is de toekomst. En dat geheel is economie. Aha, zegt Jantje. Hij gaat s'avonds naar bed. Zijn broertje, de luier vol. Godverdomme nog. Naar zijn moeder toe, sliep niet los. Dan naar de huishoudster toe. Nou, dan staat zijn vader achter op de huishoudster. Nou, Jantje doe ik het zelf al. Schande gaan, naar bed. Dagsnor op school. De vroeg de leraar. Ik had gisteren gevraagd over economie. Weet je wie me doet dat werkt? Ja, zegt hij. Als de regering slaapt en het kapitaal naar de werker, moet de jeugd de toekomst uit de stront halen. Is dat iets voor binnen op school? Lekker kort mupke. Ik ben benieuwd wat ze langer op Is dat een leuk mapje voor binnen op school? Ik denk dat ik dat Educatief. nou je toch in de broeken. Voor een kort mopje. We zien weer in het brand bierbrouwers de Wilrey. Ik trek hem niet meer, ik ben aan vakantie toe. Het is een caravan. Een leuke oude, hè? Zo'n kipje. Prachtig. Oh, en Erik Boesten. Maar je doden. Ja, oké. Voor zo'n is het fijn dat er maar één stroot hoeft om, hè? Ja, nee, het berg Kind, staat geen wel berg op, of is dat net wie het gefilmd is? Wel leuk. Goed gedaan, Erik Boesten. We zien een Grevenbeg. Marita van Kleef. Alleen is maar alleen. Ook daar is vastlovend niet doorgegaan. Maar alleen, hè. Tja. Ja. Het is iets triestigs, hè. Het gaat ook om de performance hè, en de gezichtsuitdrukking. Ja, dat lukt. Beetje droevig. En dit is om de hoog, ook in Beeg. Oké. Ik voel me mijn hoofd. Dit is Birgit Salde. Ik voel me hoofd. Oké. Die is natuurlijk ook alleen. De tweeling. Hey, doe het er.
En samen zijn ze heen. Ja. Leuk. Zo. Nou ja, hallo Nou, zeg. dat is een mooi kostuum. Chantal Hensen in Remund. Gratis knoevels. Ja, zo ze dat willen. Friehugs, och ja. Je kunt ze met aan. Zo gemaakt. Prachtig mooi. Een soort cactus, hè, daar blieft ze wel vanaf. Volgend jaar. Zo hè, dat is wel 1,5 meter hè. Ja. Hoewel dit niet op een Mexicaanse griepvirus ligt. Ja. Zeker de onderkant. Ze gaan het zelf in elkaar gefuzzeld om. Knap, hè? Al niet. Nu goed. Die ligt me ook zo breekbaar, ja breekbaar niet, maar die ballonnen. Ja, als ze zo de kroeg in geest, dan... Moet er niet met zijn spel bezig hebben. Mijn naam is Puur Sang, dat is mijn artiestennaam. Puur En Sang. alleen vandaag zing ik speciaal voor u en ik zing alleen medleys. En deze medley is speciaal en alleen voor de directeur van Alleen. Oei. Peter, ja dat is Peter. En dan gaan we dan hè. Alleen, 2, 3, 4. Dat is mijn Limburg. Mogen geen met lachen, toch? Limburg, Ik wou dat. Oké. Terug lijkt dat gek gevoeliger. Zeg, doe maar even voorzien. En die Ubbink. Oet Stein. En die is echt een theaterminjo. Dat jaren al met zijn groep Warmvlees. Van de Steiner Revue. En een van zijn eigenaardigheden zijn woordgrapjes. En ik denk dat hij ook weer met aan de slag is gaan. Ja, je hebt een L1 medley met allemaal L1-nummers. En een El Einzelganger. Ja. Leuk. Dit is zijn vrouw. Ja, dat is dat wit. Dat is mijn Limburg. En die Ubbink. We zien in Lin die Harry Schuren. Dat gaat ook weer van een andere collega van ons, Henk Hovergeit. Oh, wacht even. Is dit een... Henk Hovergeit Platteweg. Oh, ik voel hem al. Hij is de baas van Lin op het moment in deze rare tijd. Maar Henk Hover gaat stoppen, die L1. Wat vind je ervan? Wat vind je ervan, hoogheid van de kwekker? Maar ja, Ah, zing. hij gaat dadelijk op een meneer weg. Hij gaat platte weg. Eerst even de platte weg oppompen. Ja, ik kan hem nog even geruststellen. Is het slechts een gerucht of een grap? Ja, dit is wel. Zijn de spijkerman erbij? Dit is de Einzelganger-optocht. Hè? Dit is de Einzelganger-optocht. Ja, maar is het een waar gerucht dat Henk weggeeft? Het is altijd een knipoog naar het echte leven. Ja. Ja, op de plant moet even pompen. Dat weet En je Henk niet, Hovercraft. Dat eigenlijk is. Dat is wat hij doet. Die pompt zo. Henkie, hebben we die genoemd. En we gaan even sluiten verder. Ook weer de mensen zien aangekleed even de kant. Oh, ja. Leuk, hè? En dan is dat toch een echte carnavalisten zijn die de kans dan griepen om zich te verkleien. We zien in de achtertuin van Jos Gene in Kessel, er werd gevoetbald. Dat is Jos Gene dan? Dit is Jos. En Jos is in de war. Je zit het zelf. Want hij is van de VAR. Ja. De VAR. Een geweldige toevoeging in het voetbal. Ze zien absoluut in discussies ook. Hè. Iedereen is het met elkaar eens. Vooral de hensballen zien echt ingewikkeld. Hè? Ja, maar dat kan ze wel aanpassen. Nou, hè. En Jos greep regelmatig in bij deze wedstrijd. Maar dit is niet op straat, hè. Dit is achter in de tuin. Nou, dat kost onmogelijk wel levensgevaarlijk. Hij woont op een soort provinciale doorgangsroute. En de riezen wie de gekken. Dat voert de baan uit, Tom. En hij had ook geen voetbalgoal op de weer kunnen zetten. Naar de Helderse Nee, Weg. hij zit er niet mee eens. Kent je de Helderse Weg? Ja. Doen we dat nog. Ja, kom op. De VAR. Scheidsrechter Max, de Zitswaarding Uitzelgangerfamilie, hè? Ja, dat klopt. Frank natuurlijk dat hebben we een keer gewonnen. En dan heeft hij mij toch zover gekregen om uiteindelijk mij droogjes aan te wagen. Ja. En het is me eigenlijk goed bevallen. Met de corona natuurlijk wel erg jammer dat het niet door is gegaan vorig jaar een klimmen. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik hoor aan het verven eigenlijk. En toen kreeg ik te horen dat het dus niet doorging met de lockdown. Dat is precies een jaar geleden, bijna.
En Frank eigenlijk een jaar ervoor op houvasten blijven in Schilvend. Hij heeft mij gezegd van wil ze niet een keer meedoen en dan gewoon versamen achterin. Ja. En dan maakten ze het hele spektakel eens een keer met. En toen heb ik ja gezegd en dan moesten die woord houden en dan ook gewoon verschijnen. Zulke verplichtingen, ja zeker. Maar het is natuurlijk ook wel erg leuk om mee te doen. Ik ben zelf scheidsrechter eigenlijk bij de KNVB, dus dan dat persiflage in principe wat er dan opkomt, dat is dan toch wel een mooi stukje was het er dan op deze alles. Uiteindelijk neemt ze zichzelf op de hak. Een beetje wel, ja, dat wel. Maar dat moet natuurlijk ook kunnen. Dus, het is niet alleen maar serieus en alles. Het moet een beetje zichzelf ook af en toe op de hak nemen. Zelfsport is de mooiste vorm van humor die ze in principe hebben. Ja. Dus het is niet zo dat ze nu het gezag van de scheidsrechters ondermijnt. Nou, nee, het is niet dat ik ze denigeer als het ware, maar het is een beetje. Het moet een beetje lachen, een beetje vrolijk zijn, het moet kennen. Het is net als in de politiek, moet dat ook kennen. Het zijn ook de lui die het beleid maken. Van hoge bomen vangen veel wind en de man en scheidsrechter ook af en toe kunnen lachen op zichzelf. Ja, en bij de win verliezen de ballonnen. We zien in Oersbeek, welkom. Bij Max Hoenen. Kijk, ga even kijken. Probeer tegenwoordig in de vak. Ja. Wacht even kijken. Verhuren natuurlijk niet niks met de corona. Wat ziet je op de afbeelding? Wat gebeurt er op de video? Wat er gebeurt, dan schept de bal weg. Is dat een vieze tackle? Ja, dat vind ik wel. Of is dat een nate poes? Ja, we kregen dan die formulieren binnen en dan schreef iemand op vieze tackle. En dan denk ik, laten ze nu wat leren. En dan kreeg ze dit. Daar stond de hoerigheden weer. Ik denk van de Schepenen, van Oorsbeek. En welkom meneer bij Erik Seuren. Zonneprins, werk met vasteloving, met de zomervasteloving, werk Zonneprins. Zonneprins. Ja, een zonneprins, maar dan een zonnesteek. Zonnesteek. Terwijl we hier zitten in de hoekbaar, zomercarnaval, maar je hebt er niks mee. Ik vind het zo'n idee. Zonneprins en de zomercarnaval. Zonder goeie hebben we weer niet gehad. Hè. Wel op de kop. We zien in Kolummen bij Funs de Gel. Het moet niet gekker weer. Waar moet ik met mijn bonnen heen? De weld op de kop. En ik krijg mijn bonnen niet op. Wij kunnen me helpen en mijn bonnen opmaken. Een ganse keer vol met drankbonnen. Ja, het is ook zo'n gekke wereld. We willen allemaal naar het café met ons bonnen. Café wil geen dat voorkomen. Maar we mogen niet. Meestal zien die bonnen maar een jaar geldig, dus ja. Eigenlijk moeten ze weer wegdoen. Irritant hè, dan komt ze nog 20 bonnen in. 21. Maar die houden voor volgend jaar, dat deed toch nooit meer. Noorden Roy in Amsterdam. Hij is stadsprins in 2021. En hij heeft geld over. Ja, dat is het. Ja, niks ook kunnen geven natuurlijk. Ja, als die thema goed is, hoeft ze niet veel te doen aan de act. Hè. Dat is dan eigenlijk goed. Financieel is het inderdaad een jaar waarin je geen stadsprins kan zaal. Niks te Bolder, niks te Bolder. doen. En bij u gekeken op alles Dit is gelukt Wim komen. Paar. Ja, de wedstrijd de horeca. Niks te Geet het doen. smaal. Leeg Ja, gras. nog steeds. Alles Nog is steeds. hier leeg. De straten zijn leeg. Alle cafés zien toe. Alles is hier leeg. Alle zalen zien leeg. En hij had een zadel gemaakt. Ja. En in Bolgers is er een zaal. Ja, bij ons ook. Ja, een zaal. Ja, bij ons ook. Maar ik leg daar voer en kerkel. Ja, maar we hadden nog een zaal op de fiets. Had je ook een zaal? We hadden nog een zaal op de fiets. Wim Paar. Hugo's Vaccin Express. Van Hugo de Jonge natuurlijk. Ah, dit is Hugo de Jonge. Dat is Hugo. Maar dan in Wouwbach. Wat op zich natuurlijk gewoon een meesterlijk idee is, hoe de optocht gewoon moeten doen, combineren met vaccineren. Goed man. Jos van Loo is dit? Pfizermeister. AstraZeneca. Wij gaan ook placebo. Maar ja, er zit hier ligt weinig werkzame stof. Dat is 0.0. Gewoon alcoholvrij. Die voor 34%, die voor 35%, dus er moet er wel een paar van. Dat gaat ook.
Dit is een man, die kan dat verhol goed verkopen. Leuk, hè? Met een bekertje. 34% Hey, en 35%. dat de persconferentie. Ja, moet ze nog even. Oh, hier een keer. De hulp, Hugo. Oh, wie een keel. Ook mooi. Wacht, dat doen we door. Dat is een. Dat is pas 34%. En van die. Dat is bij elkaar Ja, ik opgeteld ga nog op de 70. Sputnik, maar ja. Het is wel goed uitgelegd, hè, dat ze meerdere spuitjes moeten schreeuwen omdat het percentage niet voldoet. Ja, dokter Sputnik. Hé, dat is Marion Koopmans. Ja, ik ken hem eruit. Proost. Ja. Ze steekt dan gewoon een wouwbeg neven de kant. De virologe. Oh, wie nee. We beginnen al te merken. het werkt. Al een beetje in de bing te zungelen. Dat is belangrijk. Ja, luister, dit is de vrouw die pakt geen dag een paar vaccins. Goed, ook krijgen de camera ook, hè. We zien een Maasbrach. De slag om de Schelde. Ja, er zijn natuurlijk heel veel dingen die niet door zijn gegaan. Dat is de hele film, hè? Of niet? Ja. Slag om de Schelde is een prachtige film te zien. Maar hij is dus, de première is dus uitgesteld. Vandoor de slag om de corona. Terwijl het toch nu in de bioscoopje is, blijft het toch veel langer in de bioscoop. Is dat dan niet? Kent ze net achteraf zeggen, onze film draaide 2 jaar. Ja, precies. Hoe voorouders die wisten het al. Toeskoeden in de heer. Want in Kaloon kent ze geen veren plukken. Maar, wat zou ze dan wel? Hondervel. Ah, mensen. Gewonnen, hè? Ons voorouders wisten het al. Van een Kaloon kent ze geen veren plukken. Maar, wat zou ze dan wel? De LVK-winnaars. Ja, voor de tweede keer. Kijk eens. Ja, Truus woont aan die kant in dezelfde strook. Ah, dus onze zonneprins weer. Leuk is, kent ze zo tot late leeftijd kent ze dus IJsselganger op de lopen. Ja, Hè? en Mooi. Truus zegt van ik heb nog iets, dus ja, oké. Dit jaar Oh, laat maar was er gewoon. neer voor de eerste keer de vastelovens gezet, de kwiebes gezet in podcast. En dat heb ze over nodig. Dus stopt gaat woord en gaat letters en gaat zinnen in een putje. Dan rokelt ze met. En dan komt er een heel schoonzoet. En dat leert ze voorlezen en dat stopt ze in de computer. En dan, ja, dan heb ze een heel leuk podcast. De eerste keer meer dit jaar. Leuk gemaakt. Die is echt leuk gemaakt. Dat vind ik nog eens een mooie. Mooie omschrijving met een podcast. We zien opnieuw in Kerkhoor bij de familie Heers. Dit is het Serra. Het is iets dat het door in de familie echt erfelijk is. Ja, erfelijk, ja. Het is erfelijk. Uitlaatservice. Ja. Sarah, je hebt er nog eens bij Hans in de kinderlokken gezeten. Oh nee, was ja. Ja. Toen zit Sarah ook in en nu zit Sarah alleen. Ja, en terecht. Met de uitlaatservice. Een levensgevaarlijke stroot door een Kerkhoor. We zien een Stijn bij Bianca Norleen. En Bianca sleept zich er wel doorheen. Oh, kijk eens. Ah, wat mooi. Prachtig. Heel mooi gemaakt. En dan is de stroot ook liet geveegd, hè? Ja, het middelste gedeelte. Ja. Goh, wat is het toch een rare tijd, hè? Welkom in Gratum. Geen Die kleurrijke verschijningen. Geen beauty. LVK zonder publiek. Geen zoepkoel. Maar het schoonste van alles is... Het blijft fantastisch hier. Frank Kusters is Wat dit. ik aanbieden? Ik heb borrelutjes. Ik heb een stukje vlees. Maar wat is hier voor? Ik heb toosjes, glaasje wien. Of wil ze een stukje geitenkies? Oh, de geitenkies! Hondenpie. Ja. Oh, wat is het toch een rare tieten. Maar het blijft je fantastisch feest. Hoe nog een keer. Ik heb borrelnootjes, stukje vlees. Ik heb toosjes, een glasje wien. Of wil ze een stukje geitenkies? Oh, de geitenkies! De geitenkies. Leuk. Het blijft je fantastisch. Ja, maar dan moesten we het op nog blijven doen. Als al zien de 2 meter te veel al mensen geweest die het gezien in de hebben. Friso-stroot ook nog in Gratum. Oh, hij stond gewoon dranghekken. Was dat 7 uur 's morgens, Tom? Erik de Wit uit Ospel.
onbekend gezicht. Hij heeft de vastelovend gemist. Ja, wel mooi. Mooi gemaakt. Als je kijkt wat de creatie dan ook, hè. Ja, Wat een werk. ja. En het combineert natuurlijk twee Limburgse Die dranghekken, geweldige met viersten. die ballonnen eraan. En de afmars natuurlijk, hè, die we altijd huren als er gemist wordt op het doorles. Ja, complete woonweek afgezet in Oslo. Die bluksenschoen gemaakt. Op het begin een 1 punt gemaakt. Ja. De bulkenschoen gemaakt. Heet de kop los. Johan Peters en zuster. Kijk dat hoofd. Ja, ja. Dat is de bedoeling. Nog een keer. Kop was net zo hoog. Ik heb toch bulles los. Ja, zo. Een beetje strottheater zo. Ja, zeker. Het is heel leuk. En het bleef nog lang onrustig in zuster. Is de kop nog gevangen? Zet zich nog niet aan te fluiten. Nee, dan heb je dat. Een fluit naar de centen, ja. Keer baggen in genoud. We kunnen nog eens aan te fluiten. Kom. Kom maar. Kom. Dan komen de centen. Kom dan. Hé, zet zich nog eens aan te fluiten. Ja. Ik kan ook nog eens aan te fluiten. We kunnen nog eens aan te fluiten. Ja. Wat was de fluit? Dat is economisch natuurlijk ook een enorme klap. Ja. En zullen we nog heel lang doorvullen. No fake news. No fake news. Hey, de zelf in Remuing. Where are you from? CBS? Ja, je zit er nog alleen voor, hè? Dat is een Which station are you from? Ah, oké. No fake news. Dit Remember? Leon van der Bos, Which goed bedacht. station? I don't know. Which station are you? L1. L1. Where are you from? Where are you from? Fake news natuurlijk. L1, where's you from? Limburg? Limburg, yeah, no Limburg, Limburg. It's the state in the Netherlands, isn't it? Yeah. Oh, hey. Ja, te doen natuurlijk. Het is niet veel een Ja, toch? Where's the jury? Where's the jury? Jury, remember, no fake news. Don't make the same mistake. I won the election. We made Limburg great again. God bless Limburg. Enigste corona veilig en optocht, dat ben ik. In ganse persoonlijkheid. Ik ben eentje. Ik maak muziek en ik amuseer me. En ik heb toch, behalve het publiek, neem het voor mij. Het is weer aangenaam. Hier mooi alleen. Ja. En de nieuws is voor Jacques Soens in Stijn. In zijn bad eentje. Tot de 3 dagen. Vastelovend is. We geven het niet op, never en nooit. Mooi om te zien wie van Sloven leeft. Hier zien we een heerle bij Gideon Heezakkers, die ook al regelmatig met uit. Zo wat een bouwwerk. Dat blijft ze vanzelf wel 1,5 meter vanavond. Ja. Of meer, ja. Het is ook echt zo'n huisje met zo'n hertje in de deur, als echt Ja, zo'n leuk steenhok. gemaakt. Zuur gemaakt. En wat deze op de pot, de krant lezen. Ja. Een kiek. Chic, ja. Prachtig. Hallo. Ook het contact met het publiek langs de kant van Gideon is goed. Hè? En zou er ook de link zitten waarom dat we allemaal dat wc-papier hebben Ja, nee, volgens mij was het gewoon dat het stinkt. Dat het gewoon het stinkt. Dat noemen we normaal. En dat noemen we normaal, dat hij dus op 1,50 meter gebracht. En dat komt gewoon uit 1,50 meter meer. Dat voelde vorige keer, hè? Ja, de vorige keer nooit gevoel.
Niet de kunst om het positief Gauw te als de cafés weer open zijn en als dan weer gebeurte krijgen is, dan gaan we niet voor een neuzelblaadje, dan gaan we gewoon met een 1,5 meter. En dat die caféhooiers en de Dat willen we wel, hè? Dan moet het kan Huub verdelen. Derks, Neerse Weerse. 1,50 meter, in het nieuwe normaal. 1,50 meter meer. Nou, goed tappen. We zien een ruiver bij Theo Seibers. Die zit net een probleem. in de hoor. Hebben we niet zo'n last van Roger, hè? Nee, inderdaad. Ik weet het niet meer. Je zit met de hand in de hoor. Ja. Waar moet ik naartoe? Naar de kapper. Ja, dat is voor de manicure, hè, denk ik. Ja, of als het nog te redden valt. Ik zit met de hand in de oor. Ja, dat hebben we allemaal een beetje gezeten die dag natuurlijk met de hang in het oor. We moeten voor naartoe. We moeten voor de met. Alaf, welkom bij het begin van de 1,5 meter optocht. Alaf. Die van Heerlen zijn ook gek, hè. De Maxbus, Welkom bij het begin van de 1,5 meter optocht. Alaf. maar ook meteen bij de Alaf. Welkom bij de 1,5 meter. Het is wel heel overzichtelijk en je heeft wel overzichtelijk. Ja, liever ook geen rommel op straat, hè. Daar hoeft niks te poetsen. Dat moet het dan zitten. Dat moet het dan. Dus zo aan het einde doen we een stuk muur, hè. Ja, wel een hele optocht op. In Put zien we bij Annemie Diederen. Goedemorgen! Even luisteren. Einzelganger, optochtliefhebbers! Hier zijn we weer. Dit jaar is een historische Einzelganger-optocht. We hebben de afgelopen weken de nodige latexparties georganiseerd van een man of 200 ongeveer. Heel stil. En er is een hele schone latexnummers uitgekomen. Wacht, ik haal even mijn schildersezel. Dan kunnen we er wat van maken. Latexparties. Wie leest je dat op in een schoolklas uit? En dan wil ik Latexparties. het spieken. We hebben een lievelingsnummer kent nemen. Gusta, wat is die lievelingsnummer? Een sterren. Een sterren? Nee, het moet een getal hebben. Een nummer en een cijfer van 1 Oh. En 8. Oh, gaat gebeuren, jongens. Hier komt de latexnummer van 2021. Gusta heeft voor de 8 gekozen. Gusta voor de speciale latexnummer. En hier die heksie, wat heeft die voor nummer? Och, ik heb een heksenshirt, dat is een erg genoeg. Loop je niet even mijn nummer kan. Zeg maar wat Nummer 1. Nummer 1. Als ik dat doe, nummer 1. Zeg applaus, dames en heren. Hè? Hey. Uit de parties komen dus de latexnummeren en die... Dat is goed genoeg voor latexparty. Ik weet dat Tupel weer stopt ermee, maar van latexparties heb ik niks gehuurd dan. Ja. Wat door is de latex? Ja, dat is een kostuumke van al die latexparties. Fijn dat het ons dat ook nog even liet zien. Over 3 maanden. Oké, Annemie. 150 Schwan mit der Fanfare und dann muss ich wieder stehen. In Mechelen. Raymond van der Heijden. Ik ken ook niet meer over straat. Nog deze uitzending. Stuk in de val. Ja, dus is dat lekker stuk. Ja, ik zie het boven. Ja. Is dat door? Nee, oké. Ja, ik zeg het maar voor de B, voor dit. Nee, gek gezien. Gewoon nu het zag ik gewoon genieten van het stuk. Druk in de Grunstraat. In het begin Nu snapst hem. snapte ik het zelf nog wat ik gemaakt had, maar nu snap ik hem eigenlijk zelf niet meer. Ik snap ze allemaal. De snaps, jenever. Ik snap eigenlijk een beetje Duits. Ik snap hem, ja. De snaps hem. Ik denk, vertel het Richtig even. snaps. Snap hem, dich mag. Ja, ik heb hem gesnapt. Goed zo. Zal hem spreuven. Oh, dat zijn te veel veel komers ogen weer. weer. Ja.
jij? Dus het blijkt eigenlijk dus dat drank goed is jullie nog tegen gaat het versnappen. Ja. Die zijn gaan niet lachen. Snap je het wel, mevrouw? Of snap je het niet? Ja, ik snap het. Snap je En het die niet, hebben de ene Jos van Loon net al met allemaal dit Alsjeblieft. drank voorbij zien komen. Hè. Dus Die hebben een leuke die middag hebben een door. leuke morgen gehad. 's morgens om 6 uur. Mooie creatie. Ja, dat was kap, werk, ik snap hem niet. het vaart erop, Wat zou dat nog in? stookketels. Zo gemaakt. Ja, door Frank Niet Pels. te kort bijkomen, meneer hoor. Niet te kort bijkomen. Ik kan het ook wel een beetje bezoeken. Houd rekening met de afstand. Prachtig kerken. Snap je, iedereen mooi. nog hij in de Grunstraat? Flink het kopen gepoetst. Alsjeblieft, mevrouw. Ze had ze vroeger van die handeleren in de Grunstraat. Hè. Dus daar ligt er wel een beetje op. Weer een snap dat mevrouw erin kunnen snapt. Hey. Bronsum. De motor Harley Duymig-cycle. De motor Duymig. Victor Hendricks. Ik ben er helemaal klaar met. Harley Davidson komt met een e-motor. Jong, dat zal ik niet zeggen. Ben ik vroeger met een Harley starten, hè, dan trilde bij de buurvrouw de genotsknot van de nachtkastje af. En nu de hoort ze nog niet meer lopen, de motoren. De hoort ze nog niet meer. Ik heb mezelf een Harley Duymig gemaakt. Vroeger, hè, dat zal ik niet zeggen. Dan pak ik de onderbroek van de vrouw. En dan poets ik de ganse motor met. En nu krijg ik nog niet meer die spiegel met gepoetst. En de ex van mij, dat zal ik niet ook zeggen, hè. Die is nooit vreemd geweest. Het wordt immer een jong van de motorclub. Ook mooi die tekens van het IJzeren Kruis. Hè? Ja. Ja, inderdaad. De volgende motorbende. Ja. Oh nee, hè. Maar dat kennen we, dat is Paul van Vechel. Is dat niet die enorm veel kilometers gemaakt Ja, heeft op die ja. fiets toch? Hè? Ja. Ja, heeft zijn eigen... Ja, heeft heel veel kilometers gemaakt. Volgens mij is hij echt, heeft hij echt een hele tocht gemaakt met die fiets. Drijven lang, toch? Duitsland. Hè? Toch Ja, we missen de optocht ook, Paul. Maar is er altijd bij bij de Eindselganger optocht? Er liggen water op de straat. Droge straat. Ik heb wel eens gehuurd, dan pakken de trein en dan is het door in de trein al een bezienswaardigheid. Ja. Dat laatste stukje moeten dan fietsen. Applaus en heel voor Zo. Paul van Ja, Vechel. zoals Mooi wel gemaakt vast wel weer. levend, hè. We zien bij de winnaar van Geesteren. Dat is Robert Bucks. Ah, Robert Bucks. Dit jaar geen prinsenproclamaties, geen zittingen. Och jongens, wat mis ik dat toch, hè? Geen Limburgse artiesten. Prachtige stem heet het Het is trouwens weer, God jongen. geklaagd. Stem, ja. Limburg, wat missen weer de vastelavond, hè? Meneer, misschien ook de vastelavond. Het is toch zo geweldig eigenlijk, hè? Een beetje mistig onderwerp, hè? En hoe is het alweer allemaal, hè? Maar wat missen we dat toch, hè? Die vastelavondswagens, die artiesten, die zittingen. Vastelavond, ik mist ik. En die zelen, hè? Die zelen is uit vanaf de 11e van de 11e tot en met vandaag, hou vast, hè? Tot de mis over Limburg veld. Want we missen dich. Limburg mist de vastelavond. En ik noem toch aan hier ook, hè? Maar, vermissen Vastelavond, allemaal ik de mist dich. vastelavond, hè? Je wilt het toch Dit zeker gaat een niet microfoon missen, nodig, hè? Nee, dat kunt je wel. Prachtige stem, hè. Ja, zing nog, hè. Al duidelijk ook, we gaan zusteren. Robert Bucks was dat. En dit zien Hans en Mieke. En Stijn. En Mieke zit, ik heb hem. Ach, dan kijk hem. La la la. Kijk eens aan. Ach, wow. Prachtige standbeeld, hè. De num. De num. La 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 la. Mooi. La, Ik heb hem. En de hem. la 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 la. La la la. Wie mooi klein dat het toch is, hè. Als die vrouwen zingen. La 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 la. De en de prachtige bruid Mieke. Hoe lang zijn we al samen, Mieke? Oh, al een hele tijd. Ja. En dat blijft ze vieren, zie ik, hè? Ja, en Ger, ja. Had ze een grote boodschap voor Limburg? Nou, ja, de
heeft mijn hart gestolen. En daarneven de carnaval en ook het OLS, die traditie, mag nooit verloren gaan. Mooi gesproken. We zien weer een Wilree bij de Huub Herbe. Oh, sorry, mag ik met je vleesgoes, hè? Wat coronakilo's erop zitten. Ja, precies. Ja, joh. Hadden joh binnengeslagen, hij kiest dat. Godverdomme, het heet het niet meer. Ik weet niet wat los is. Hij rent niet meer. Je hebt flink lang in quarantaine gezeten. Ja, helemaal van. Dus, ben je een buitje fiets, wil je halen, hè? Was wel eens goedkoop, hoor. Is niet zo duur. Maar het deed wat ping in de kneuk, mag je zeggen, nou, joh. Oh, ben niet meer gewend. En een fiets die niet meer rent. Dus, kan ze hem kopen, hè? Oh. Deed hem goed een stukje over. Ja, precies. Wat is het? Dit is Theo Willems in Kessel. Het zit niet lekker. Het is toch niet alles een ding? Door de wezen. Maar het beter kunnen gaan zitten. Ik denk dat wel niet heb dat ik in de stoel bij L1 en ik denk van een kloetenstoel. Niks meer aan toevoegen. Kijk, nu zie je dat de zo echt erin ligt. Hè? Ja. Je zult het veulen. Kijk wat het erin is. En dat je dan gans moeten uitschaven natuurlijk. Met werktuig. Het is echt vakmanschap ook dit, hè? Houtbewerking. Kijk nog zo'n ding. Robin Smeets in Wilree. Je hebt hier verpleegstanden gemaakt. Rusthoes voor metaalmoeheid. Oh, hij rapt zich overal het metaal op. Wat mug zit. Is dat van van wel die... actueel, hè? Is dat zo'n gevallen vliegtuigonderdeel? Ja, dat zal het. Hij is van piloot, hè? Want dan is parachutist, piloot. Zijn dat die onderdelen die... Is in Meersen. Ja. Het moet toch maar gebeuren, dat hebben ze geluk gehad, hè? Er zal zich zo'n ding op de kop vallen, wat ligt op het dak van de auto. Dat is niet nog. Kijk, de paraglider er ook Als achter. het zo gelopen is dat het toch weer een onderwerp kan zijn. Kijk, daar hebben ze zo'n ding. Ja, precies. Ja. En het gesnurk weer zit. Parachute van Robin Smeets. We zien hem boksen. Ram. Jan Hansen, strikte prijswinnaar. Lastig stuk wij goed gezocht. Ja, precies. De enige klinkerweek in de dorp. Streken, Hermannen. Ja, ik zie het. Ik vind het nou fijn. Ja, zie ze wel, hè? Als echte Einzelganger. Hè? Kijk eens, eigen handdoek hebben we. Moeten we dat toch kunnen halen dit jaar? Ja, dat vind ik ook. Wat goed, man. Wie wilt er niet zo'n handdoek? Met zo'n kleur. Prijs winnen. Hey, kleine manneke. Echt zo gek. Hoppa, daar gaan we weer. Hoppa. En mensen die strieken zijn er ook zo goed, hè? Ja. In boksen. Ja. Ze zijn allemaal zo toe, zag je Dat striek, is niet man. veel, maar wel. Dan strik ik ook zo. Een coronazakdoek wordt gestreken. Even uitkloppen. Ja. Ja. Waar is de zakdoek? Ja. Ja. Daar gaan we weer. Strijken. Welkom in Oorlsbeek. Bij Frank Hoene, oud-winnaar. Ja, toch? Winnaar van de eerste met de bank. op, toch? Ja, bankoverval. Ja, bankoverval. Carnavalist tot in de kist. Is hij toch echt slecht goed? Ja, en ik huur Mieke Telka. Ruud, waar ben je? Ruud Kleine van L1. Ruud, ik hoor die niet. Hey.
En die zie je nog niet, heb ik net even zijn togen toegemaakt. Hoe is ze ergens? Oh, daar ben ze. Hey, welkom in Oosbeek. Het gaat heel slecht met me. Oh, vraag me eens wat gebeurd is. Wat is gebeurd? Maar het gaan ze ergens. Ik heb het loodje gelachen. En de rood nooit meer door. Ik heb het loodje gelachen. Wat doe ik? Overspel. Met overspel. Ik kan het niet geloven. Normaal drink ik alfabeer. En het heeft me geveld. Ook mij heeft het geveld. Maar ja, ik ben in het die hard, hè. Gewoon weer door. Optocht is optocht, hè. En... Ja, carnavalisten in de kist. En toch de optocht niet gemist. Toch weer goed, ja. Ja. Werkt altijd goed, hè, Rijmen. Leuk. Wat goed, hè. Leuk. Hoe is de volgend jaar? De optocht. Klimmen! Dan ga ik alvast heen, want ik ben wel even onderweg. Dat is heel leuk, hè. Het begint de grootste versie te nemen. Nee, die hoeks weer. Ja. We zien hem wel. Sosja Dekkers. Stamppot, ja. Stamppot. Ja. Heel leuk. Ja, ja. Dit is het boerenkool. Ik houd van stamppot. Zit Sosja. Leuk toch dat er ook zo'n 2 jonge dames mee doen, hè? Dat er 2 jongeren mee doen. Ja, mooi. Kijk. We hoeven geen zorg te maken over de toekomst. De woers hingen erop. Een andere oud-winnaar is een wielree, dat is Ruud van den Berg. Die heeft de brand gehad gisteravond. Ik zit er met. Brandkaartje is erover. Jongen. En hier zit maar een lach hier met. Vind ik echt niet leuk hier. Kijk, de krat ook. De krat gaat af. Wat je goed. Oh, dank. Hoor je eens even te lachen. Die parasol ook. Echt geweldig, ja. Mooi. Alles in de fik. Och, we zien in Wessem bij Cap Roberts. Dat is de jongste deelnemer, Tom. De buslessen, dit is zeker even. Kent ze lezen? Kent ze lezen? Kent ze lezen? Dat is de pap. Oh, ik nog niet. Ja. Cap van Paul, van Jan van Cap. Nog niet kunnen lezen en schrijven, maar toch de Einzelgänger op te kloppen. En kijk hem gewoon. En Hans Dekkers is de pap van Sosja. En wel, Het kan doorgaan. het kan doorgaan. Je zit het klummetje doorgaan. Maar het moet wel veilig. Het kan wel, maar het moet veilig. Het is zeker veilig. Hij is van alles bezig, zo te Maar zien. het moet wel veilig. Ja. Oh. Einzel opgehangen. Niet inklimmen. Oh, dat is zo'n veiligheidsmaat, waardoor dan die ladder, dan kunt ze de ladder op plaatsen. Heb je die ook Aan de nog? veiligheid. Ja. Heb je überhaupt een ladder? Ik heb dit allemaal. Ik heb die pionnen, ja. Dan zet ik de halve tuin af. Ik ben op buurman lieden. Nee, ja. Ik heb dit... Ja, dat is wel logisch. Maar dat is ook echt een veilige. Kijk, zo doe ik dat ook. Ach, nou kijk nou. Ja, veiliger kan niet. Dit is de Einzeloptocht. Dat is de Einzelgänger optocht. Klimmen. Niet inklimmen, maar klimmen. Dat was hoog niveau, mogen we dan zeggen. En gans wel eens uitgelopen, 's morgens om 4 voor. En we zien in Venlo, op de Stalbergweg, bij Hans Dirks. En Hans is alleen online. Oh, online? Ja. Een soort stille straattheater-act. Kijk. Alleen online. Ja, dat moest erop komen. Ja, dat moest er net opkomen. Ja, ik hou van die eenvoud. Ik vind dit mooi. Ja, ik ook. Ik vind dit echt mooi. Simpel. Ook de stilte waarin iedereen kijkt en Dat is applaudisseert er vanaf flikkert. voor Hans Dirks in Venlo. We zien de hoos. We zien bij de laatste deelnemer van deze Einzelgänger. We zien met zusteren. Ja, zeker dat, joh. We eindigen met een hoedsmieter uiteraard. Gooi een hoedsmeter van even de deur, achter de deur. Rob Bakkes en zusteren. Ja, extra Zoek hier nog een hoedsmieter. Nee, die hebben ook geen werk, hè?
Nee, die hele evenementenbranche, hè, leuk sigaret. Die zijn nog gewoon goed, joh. Ja, dat is een goeie. Dat is een goeie, ja. Super. Doe gewoon geen pakken. Ja. Kom niet bij. Kijk, chic gemaakt. Zuur gemaakt. Dat is de Einzelgängeroptocht, hè, waar vastelovend straattheater putscht. Dit worden ze alle 80 Einzelgängers, eenlingen en vaats uit de ganse provincie. De jury gaat nadenken, wie had deze Einzelgängeroptocht gewonnen. Het huurt er zo meteen, naar de reclame. Bis gelijk. Einzelgänger Estafette.